Zo'n tussenweken is er volle feest in Dokkum. Nee, zo'n hier vinden lang omlet de staatsfeesten bij plak. Iets bij de organisatie Bot naar uitzoeken had. Ja, we vinden het al heel spannend. We leven hier al heel lang naar uit. We zijn al druk bezig met de voorbereidingen al een hele lange tijd. Maar we zijn heel blij dat het eindelijk los gaat. En het waar is prachtig. En bij mij, we zijn heel blij met alle vrijwilligers die ons helpen. En natuurlijk ook alle sponsors die dit mij mogelijk maken. Dus dat het eigenlijk los gaat, daar hebben we heel wat zin in. Dus ja, we zijn heel blij. Zeker gezellig, toch? Ja. En mooi dat het weer kan. En Dokkum is ook een prachtig stadje. Ik bedoel, het is historisch, het heeft veel. Ja, gezellig. Veel toeristen ook. Ja. Nee. Het is gewoon een heerlijk stadje. Dus, en het is een leuke fietsroute langs de E. Dus, nou ja, en even lekker lunchen. En dan gaan we weer een route terugzoeken. Van de bingo in een oud Rijnhuis onder een feestelijke optocht. Deze weekend is er van jong en oud van alles te beleven in de stad. Er kregen de weekend in Dokkum de kans om haar beurt zo mooi als mogelijk te versieren. In het thema films en series. De jury en bestuurders binnen bot vernuweren van het eindresultaat. Er zijn hele volle stritten die mij die in haar. En we worden ook heel bot filmpjes schrijven thuisstuurt van buurten dat ze bezig zijn met de voorbereidingen. En als je stap wordt dat het echt wel voor verbinding zwaagt in de buurt. En ja, dat mensen ook alweer vinden. En misschien in de tussentijd bij mensen ik verhuizen op nieuwe plekken in wijnen. Dus het is wel mooi om op die manier de buurten weer wat beelkort te krijgen. Dus dat vinden we heel mooi om te zien.